Hai Cesaro. Ani, ma tu quando ti va a Carrana, va bene. Hallo, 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 hallo. Niet vastpakken. Eén per één. Die mocht het niet afvragen. Ja, ja. Deze meneer mag er ook komen. Dompie. Dan zijn we allemaal aan boord. Als boot heet de Luciana. Onze kapitein is Agnello. Agnello gaan met ons langs de kust varen. We gaan zo kort mogelijk langs de kust gaan. We gaan kleine rotjes gaan bekijken. Zodat we echt 100% de natuur van Capri kunnen zien. Achter ons de haven van Marina Grande, waar we van de morgen stilgestaan zijn. En de linker beneden bij Napels. Even uitpakken. Dan gaan we dat raam. En dan zijn we daar gemakkelijk. Dan wordt er een video. Het is een eiland van de vulkanische oorsprong. Op een geologisch uitpunt maken deze eilandjes deel van de omgeving van de Sligrische Zee. Buiten Capri, zoals u duidelijk weet, is het kalkoorsprong-eiland. Het enige eiland van kalkoorsprong van de hele baai. Blauwe, Hij blauwe. En dat komt voor het feit dat Capri vroeger een deel van het Scherenland was. En dus afgescheurd geweest is met de beweging van de noordgrond. Buiten op het eiland Isla in plaatsen, daar hebben we veel grote stranden. Kleine krotjes langs de kusten, één kleintje, waarop de één deel van het eiland is. Dat is erg mooi. Je kunt het klein bosje staan. Rechterranden. En volgens de legende, als je terug op Capri wilt komen, moet je ook naar Remweg bij je rechterhand ook. Ciao Gennarino, allemaal handjes naar boven. Ciao. Anders kom je niet meer terug, hè. Ik heb dat 1 keer gedaan, ik ben hier tenminste 2-3 keer met bewezen. Dus dat werkt heel hard. Kijk. Gennarino stamt in Santa in de jaren 50. Van de mensen die in Capri meer en meer bekend worden voor toerisme, voor de Turken. Jacqueline Kennedy en van in de tijd kwamen hier ook heel vaak. Dat is trouwens Jacqueline Kennedy dat de mode gelanceerd heeft van die sandaletjes. We liggen direct achter de puntje. Dat kunt je vanuit hier niet zien. En je ziet de overbij dat het Scherenland tot bij het eiland ligt. Komt vanaf Wandelaar 5 kilometer tussen Capri en het Scherenlandje. Hier rechts van ons is een grote ster dat hier ziet. Dat is de Siberiusster. Dan hebben we straks bij enkele van jullie al besproken, maar herhalen nog even. De Siberiusster is een
Road. En vanuit Capri controleerde Tiberius de stad Roma. Tiberius had het 12 binnen het Capri. De grootste was in helemaal boven het stad van Hitler. Trapjes in de grond en controle met zijn eigen ogen of die mensen wel dood in het water aan het drijven waren of niet. De traditie vertelt dat keizer Tiberius enkele vrienden had die hieronder stonden, een klein roeibootje, en eventueel, als de mensen nog niet dood genoeg waren, slagen op hun kop. En zo was hij er zeker vanaf. Klein romantisch strandje hieronder, en dan bij Tiberius strand, alleen voor twee. Schijnt als je daar bij tweetjes gaat, dat je met z'n drieëntjes weggaat. Wie weet waarom. Het laatste puntje dat je ziet, dat is Costa della Campanella. Dat is de extremiteit noord van het schiereiland van Sorrento. Wel, ik zeg dit zuid, sorry, van het schiereiland van Sorrento. Extremiteit noord van de Amalfitaanse kust. Deze kleine eilandjes die je daar verder ziet, dat zijn de eilanden Legali. De eilanden van de zeemerminnen van Ulysses. Een linkerhand zitje is er een soort oogje in de rondse. Dat was vroeger een grot, waar een bakje ingevallen is. En dat heeft dus zo een grot gevormd, weet je? Mooi. En hier nog een klein grotje. Dat is een kleine koralengrot. Onder het niveau van het zeewater, kijk hoe mooi het klaar water is. Prachtig leuk. Onder het niveau van het water zijn er ook bloemetjes koralen. Maar het zeewater is vandaag nogal hoog. Wacht, steek die op. Deze puntjes, dat zijn bijna ezeloortjes. Erboven. Boven naar de dingen. Achter ons, boven. De ezeloortjes. Met fantasie. Ja. De witte grote. Daar wel de stalagmites en stalagmites in hebben. Ook hier gaan we zo goed mogelijk bij. In deze grot kun je ook te voet geraken. Deze mensen die stappen daar in het bootje. Die trapjes naar omhoog. Dan kun je tot binnenin in de grot geraken. Want er is ook een natuurlijke passage die je in de grot brengt. Kijk, ondertussen, we zijn kort bij de rosse. Kijk, mooi. Wat de natuur is, dat springt toch niet. Dat is bang, het is bang. Kijk hoe mooi dat die stalagmieten zijn. En het reflex van het water is zo blauw, turquoise. Ziet je, dat is dat blauw water. Dat zo echt een turquoise reflex maakt op de witte rotsen. En dat zijn eigenlijk twee grotjes in één. Eén grot in een ander. Eentje van onder, eentje van boven. Spijtig genoeg is dat nog niet super trokken, maar het is erg slecht geweest de laatste dagen nog. Wind, storm, heel raar
Ja, dit wordt volgend wordt mooi hè? Ja. Dat is water. Of wie heeft er van gedacht veranderd? Van Capri in Macron kunnen we min of meer een 50-tal ronden. Nou, dat is iedereen in de magazijnen. Kort bij de zee, over de bergen, mini, de trotjes, rotere ronden. Voor een totaal van min of meer 60 ronden. En met een beetje fantasie bijna een olifantje is tegen dat bergje. Kijk, daar boven. Ja? Hele mooie wandeling, maar wel een vermoeiende wandeling hoor. Kijk hoe mooi dat de kust vanuit hier is. Waar dan allemaal de arme mensen nu liggen op het ogenblikje. Hier boven de wereld. Dat weet ik wel. Dus zal ik zeker nog heel mooie foto's hebben hoor, na deze rit. Mooi hè? Alvorens ons hebben we de Faraglioni rond. Je kan er straks nog iets aan doen. Van de rand bij het strandje eigenlijk. Hier was het haventje. Dat hier blauwe parasolen zijn. Hè? Daar, als we lopen, in de Griekse en Romeinse tijden, de haven. De haven was niet op de noordkant van het eiland, maar op de zuiderkant van het eiland. De haven van Stragara. Maar dat is in Punta Stragara. Als de grote haven, de enige die de meer beschermd was tegen het slechte weer. Daarmee was de haven op de zuiderkant van het eiland. Recht staan. En zich straks mogen recht staan, je dat erin zijn. Natuurlijk ook gepast op natuurlijk. En maar even kijken als we binnen te geraken. Het is perfect, dat ziet goed. En daar verdwenen. In dat klein rutje. We gaan tot binnen Capri. Die je ook thuis moet hebben. Kijk. Kijk mooi. En één iets bedoeld. En als je bij een rondje in komt, vanuit de zee, zie je dat bootje boven vliegen. Zie je dat weer? Dat die brug. Nou, als je nou niet zeeziek wordt, word je nooit meer. Wat een capriolen in Capri, ja. Wat een capriolen in Capri, ja. Het was een opgeklapt.
Westmara noemde die. En die werd gebouwd door de architect Le Corbusier. Die villa was heel belangrijk eigenlijk voor de want de Britse en Eisenhower, die hadden hier van Schelpen beslist waar de allieerden, waar de Amerikanen moesten landen. De Amerikanen kwamen in Salerno toe, in Catania, op de zuiderkant van het gelegen, helemaal aan het eind van de Amerikaanse kust. En dat werd eerst beslist. Schelpen in deze villa, hier bij de villa Signale. Dat is een mooie land, dat is nu geen villa meer, dat is een villa Croce. En dan hebben we ook het kloostertje in de Westvaart. Hier kan ons kapitein gevraagd dat iets gesterkt te maken, dat was 50. Gewoon aan de parajoon door en dan waren we gek naast. Ik heb het gevraagd. En ik heb geen antwoordje gevonden. Verstopt. Echt verstopt. Moet je wel weten waar dat die grotjes zijn. En dan noemen we het grot eigenlijk van de kapitein. De kapitein is dichtbij. Er was een grot in de